Het weer in de tijd dat de ene naar de oren Frieske uitjouwerij te weten die dat het uitgaan van Frieske poëzij geen schermen onder de dik zetten, geen winst opleveren, een dure hobby weer, dat ze er maar ophouden het nieuwe werk van Frieske dichters in papier uit te jagen. Het deerde us, met 2 dichters in us vermidden, belang. En wij gingen als oud bestuur van Vask nog een potje, speciaal voor Vaskutjeften, dat we wat mee konden. En wonen. Want alleen maar ze nou en dan duur eten, dat kon we zelfs net. We zitten correct in het visrestaurant op Hotsum, doet we ons op uitjouwerij oprichten. De namen luidt dus voor de honger, Hotsum. De haarletter S in het midden verwiesde naar de Hot Summer, dat we ook correct in zitten, het weer 2010. Maar echt naar het hitte soms gilt dat wij als oud bestuur van Vask nog beheerden. En wij, dat binnen en binnen, Abe de Vries, oprichter van Vask en betinker van nieuwe ideeën, Gerben de Vries, de bomhouder van het Vaskbestuur en de aanremmer van al die wilde plannen, en Ietsje Hoekstra, de laatste haardredacteur van Vask, die al jaren enthousiast om alle plannen maaide, en ik, die alle weerkomsten en nijplannen en opschroot. Hotsum is dus bijna vanuit een verlet naar poëzie-uitjeften op papier, maar ook uit een verlet naar essays. Want op het gebied van de essayistiek wordt het in de Friese literatuur de laatste tijd wat langer wat jijmoediger. Ik had dat hier de zonke jild nog correct neemt, maar dat is dus net een hele prot. Subsidie van de provincie Friesland en het Nederlandse Letterenfonds bloot oza nedig. Geer werkje mijn oren in stonsjes doch we graag, maar is echt niet zaak. De poëzie-uitjefting gaan in de manden bij de Nederlandse uitjouwer de contrabas in Utrecht en de essay-bundels doch we echt te jaren maar diezelfde contrabas, maar echt maar het Fries Historisch Letterkundig Museum Treswaar. En daar is Ietsje Hoekstra. Het Letterkundig Museum Treswaar dat we nou van de gastvrijers gebroek maaien om die bundels aan te bieden. Beide nemen een pad van de financiële baten van haar wekken en we zijn tiegeblied dat zij vertrouwen in ons liedse beginnende uitjouwerij hebben. Wat doen wij bij Hotsum? We brengen 2 poëziebundels in het jaar uit en 1 essaybundel. We redigeren ze zelfs. Voor de jingen die bij ons een bundel uitjouwen, binnen de voordelen. De bundels binnen tweetalig. En wat van ABC ze, dat de eerste keer dat er een tweetalige riege bundels in de Friese literatuur komt. Zijn goed aan? Ja. En zie jij bij een riege die de tegen zwaargevuldig uitjongen wordt, waar het vregen wordt van het schreeuwen van een essay in het Douwe Kalma riege, zij niet dus essay riege zoet verleden weekend, krijgt een soort vrijheid, maar wordt er echt van betellen. Jonge Friese farmjouwers krijgen een kans om in deze riege haar talenten zien te laten en worden er echt van betellen. Als laatste. We gaan nou een paar hier in stilte werken. Joet is ons eerste dag in het Iepenbier en we zijn blij jem ons eerste bundels te tonen. Een haze is een gelukkig been van Edwin de Groot, Nederlandse titel Een haze is een gelukkig kind. En Ravenzilver van Abe de Vries, Ravenzilver uit Nederlands. Ik dank je voor je aandacht.